Heel mooi. Mensen vinden het allemaal zo'n mooi initiatief, dus daar zijn we heel blij mee. Dat is ook leuk en vooral voor de kinderen en je treft weer mensen. En ja, het geeft beweging. Ja, kinderen vinden leuk een stal en een kribje, het kindje Jezus. En ouders die hebben plezier als de kinderen plezier hebben, dus beter kun je niet iets organiseren. En er zijn koekjes. Ja. Ja, want daar staat een koekjestrommel. Er komen toevallig nou voorbijgangers aan die de route aan het lopen zijn. Kijk eens, wat lekker. Nou, en zo doen we 2 keer per dag die trommel vullen. Ja, dat zal wel nodig zijn. Tenminste met zulk weer. Nou, kun je deze route lopen op papier? Of staat die online? Of hoe kunnen mensen deze route krijgen? Want ik neem aan dat er ook mensen misschien van buiten mij al interesse voor hebben. Ja, vanmorgen uit Venlo, zondag uit Helmond en uit Aste-Heusden hier langs. Er zijn flyers hier in Mijl en die hadden we bij de horeca bedacht, maar dat is nog niet. Maar nou liggen bij de VVV Peelpunt in Mijl, dat is hier op het Raadhuisplein en bij de ingang van de kerk. Ja. Daar staan boksen en rekjes en daar liggen de flyers in. Oké. En dan kunnen de mensen zelf bepalen hoe en wat ze de route gaan lopen. Ja. Ik kom terug in Mijl, waar mijn neus hoe langer hoe rooier wordt, want het wordt ook kouder. En we staan hier voor het volgende kribje en we gaan even kijken met Alwie, die gaat ons hier iets over vertellen. Alwie, dit is een bijzonder kribje. Ja, dit is een kribje gemaakt door een mevrouw Anne Scheres, handgemaakt. Het is al wat ouder, maar het is heel mooi, allemaal gedetailleerd, allemaal gedetailleerde stukken. De poppen allemaal zelf gemaakt, de schildering heeft ze zelf gemaakt. Dus wat dat betreft is het een hele mooie kribbe. We staan hier voor een etalage van een uitvaartcentrum. Het kribje is van de heemkunde. Daar is dat altijd heel voorzichtig bewaard. Met dat gevolg dat we toch nog alles nog steeds over hebben gehouden, ook in de loop van de jaren. Hoe oud is dit kribje, denk je? Ik denk dat dit kribje ongeveer een 30 jaar oud is. Zo. En dat is allemaal gemaakt met bont en met kralen. Ik kan het niet verzinnen, want het zit er allemaal in. Ja, haren. Ja. Ik vind het ook heel mooi geboetseerd. Ja. Ook heel gedetailleerd allemaal. Dus wat dat betreft is het, het is heel mooi. Kerstbomen uitgesneden in karton. Ja. Een heel doek helemaal handgeschilderd. Ja. Dus wat dat betreft is het... is het 's avonds verlicht? Het 's avonds is het verlicht. De verlichting gaat eigenlijk om 4 uur gaat de verlichting aan. Dus dan krijg je een heel mooi beeld hier voor de etalage. Dus eigenlijk is deze route ook heel mooi om 's avonds na het donker te lopen? Met name 's avonds, want daar staat de verlichting bij. Ja. En dan komt zo'n stal eigenlijk beter tot zijn recht. Ja. Dus natuurlijk is het nou een mooie tocht, maar 's avonds met de verlichting is het extra mooi. Ja, dat geloof ik. En dan is de sfeer er ook, hè? Dan is de sfeer er ook. Want de kou hoort er ook bij, ja. Dus, ja, dat is niet erg verder. Ja, nee, maar het hoort erbij. Mocht zelfs sneeuw bij liggen. Ja, maar daar tellen we maar niet op. Nee. Maar verder is het is één onderdeel van de hele route waar wij, zoals Peer al aangaf, 40 stalletjes hadden. Ja. En daar is dit een van de grotere, mooier zou ik niet zeggen, een van de grotere van. We gaan dadelijk ook naar de kerk, heb ik begrepen. Ja, we kunnen gaan kijken. In de tussentijd komen we wel langs 2 andere opstellingen. En dan kijken we even in de kerk wat daar nog is. Okay. Dus dat gaan we even doen. Dat is prima. Ja. Dan komen we zo bij jullie terug. Bedankt, Alwie. Achter mij zien wij het kribje van Op Koffie. Dus dat hebben een aantal van onze vrijwilligers samen met de dagbesteders gemaakt. Die zijn lekker creatief met z'n allen bezig geweest. En hier en daar ontdek je nog wat dingen die ook al aan de lunchroom gerelateerd zijn. Dus wat van die taartrondjes en eierdopjes en dat soort dingen. En hier een metertje of 3 verderop staat het kribje van de dorpsontmoeting. En de dorpsontmoeting heeft natuurlijk als doel dat de mensen met elkaar verbonden worden, samen bezig zijn, een beetje activeren.
En dit kribje is dan ook echt door een stuk of 10 verschillende mensen op verschillende momenten gemaakt. En uiteindelijk ook allemaal weer samengevoegd tot één groot geheel. En dan van gebreide poppen tot met elkaar geplakte dingen. En van alles is het eigenlijk. Het is wel heel leuk. Ja. Jij hebt in je handen de kribjesroute op papier. Ja, inderdaad. Dus alles op nummer. En op de achterkant staan de adressen. Ja. Heb ik begrepen. Op de achterkant staan alle 41 adressen. Waarbij verteld moet worden dat nummertje 41 vanwege corona helaas niet heeft kunnen opbouwen. En op het kaartje staan dus al die nummers die daar aan gecorrespondeerd staan, die staan op de kaart. En dan zie je dat er met name hier in het centrum, dus rondom het Ruitensplein en de Dorpsstraat, staan echt enorm veel kribjes. Leuk om dat samen te wandelen, ook met mensen die misschien wat minder moeilijk lopen of met kinderen die niet zo ver willen. Maar we hebben ook buiten de bebouwde kom allerlei kribjes staan we onder die van de zorgboerderij op de Katsberg. Het zorgcentrum wat je al noemde, maar dat ligt aan de Kapellekesweg daarachter. Maar ook in uithoeken zoals richting Heuvel en Busserstraat, Simonshoek. Daar liggen er ook een aantal. Dus ja, je kunt een lekkere ronde wandelen of fietsen. Ja. We staan hier met Pierre en met Jules. En Jules is een van de juryleden die de kribjes gaat beoordelen. En Jules, hoe oud ben jij? Ik ben 13 jaar. En wat vind je van zo'n grote, belangrijke taak? Ja, nou, ik vind het wel leuk dat ik het mag doen. En ja, kleine eer. Maar ja, als je ziet, ik heb er nou een paar alvast beoordeeld. Maar er zijn echt allerlei mooie kribjes en sommige mensen hebben er ook heel veel werk in gestoken. En dat vind ik wel leuk om te zien, of om terug te zien. Dat geloof ik. Nou, dat is wel een verantwoorde positie hè, die jij hebt, toch? Een beetje wel, ja. En Pierre, wat kun jij ons over dit kribje hier vertellen? Want het is ook weer een speciale krib. Wij zijn hier bij kribje nummer 4 en dat is een kribje van onze arbeidsmigranten die hier gehuisvest zijn op het Raadhuisplein. En dat zijn arbeidsmigranten van Polen, Portugese en Roemeense bewoners van dit pand. En die hebben ook spontaan de actie opgezet om mee te doen met een kribje en een boom en een snoeppot erbij voor de kinderen. Dus we vinden dat toch wel een mooi dingetje omdat die mensen meedoen hier in Meiel. Oké, dat was het zover. De kribjesroute. En ik wil jullie allemaal hartelijk bedanken. We gaan verder naar het volgende item. Proberen een beetje warm te worden ondertussen, want het is nog steeds vrij koud. En tot zometeen. Hallo en hartelijke groeten vanuit Meiel. En we zijn hier bij de Kapelanie. En dat is het oudste gebouw van Meiel. We gaan praten met Roy, de eigenaar. En die gaat ons wat vertellen over het gebouw, om te beginnen. Ja, welkom hier bij de Kapelanie. Inderdaad het oudste gebouw van Meiel. Ook een rijksmonument. Gebouw uit 1752. En in die eerste jaren, 1752 tot 1912, was de Kapelanie eigendom van het Meijels kerkbestuur. De eerste 100 jaar hebben hier de pastoor van Meiel woonde hier. Toen was het eigenlijk de pastorie. En daarna is de kapelanie geworden, omdat toen de kapelaan hier kwam te wonen. Tot 1912. En daarna heeft de kerkbestuur de kapelanie verkocht aan een particulier. Maar daarmee is het natuurlijk een heel oud en historisch pand hier. En wij hebben het vorig jaar, nadat het 6 jaar heeft leeggelegen, hebben wij het weer opgepakt, gerenoveerd. En we hebben het weer opnieuw nieuw laten schijnen, de kapelanie. Ja, en ik begrijp dat jij hier geboren bent in dit gebouw. Klopt. Ook nog dit jaar 50 jaar geleden, dus dat was dankjewel, dat was wel extra bijzonder. Inderdaad, dus hier verderop ben ik inderdaad geboren. Dus ja, dat maakt het voor mij extra bijzonder om hier uiteindelijk weer te zijn in mijn geboortehuis. En uiteindelijk nu hier om mijn bedrijf te hebben. Maar het klopt, het is wat dat betreft heeft het een hoge historische waarde. Ja. En een persoonlijke, emotionele waarde voor jou. Zeker. Nee, goed, en als je het even afzet op dorp Meiel, dan is de kapelanie echt wel een begrip voor de inwoners. Iedereen kent de kapelanie en het was voor veel mensen ook wel een doorn in het oog dat dit mooie pand zo lang leeg heeft gelegen. Dus daarmee hebben we ook gelukkig met elkaar ervoor kunnen zorgen dat het weer nieuw leven werd ingeblazen. En dus voor het dorp is het denk ik goed dat dit gebeurd is.
En voor mezelf is het natuurlijk inderdaad extra bijzonder dat we ook nog in het geboortehuis dit kunnen doen. En ik vind het schitterend, van buiten en van binnen wat ik gezien heb, echt heel mooi. En we gaan dadelijk nog wat meer bekijken. En ja, ik ben nieuwsgierig wat ik nog meer zie. Ja, dat kan ik me voorstellen. Gebouw. We hebben ervoor gekozen, ik zal jullie het zo laten zien, dat wij het oudste pand ook zoveel mogelijk historie wilden we terug laten komen. Dus we hebben hier samen met de lokale heemkundevereniging allerlei oude mooie dorpsfoto's uitgezocht en aan de wanden gebracht. Hier zie je bijvoorbeeld de oude dorpsstraat van Mijl, een foto uit 1932. Met de oude kerk nog, die destijds door de Duitsers is gebombardeerd. Dus dit is echt de kathedraal van de Peel, zoals we die altijd noemden. Ja. Dus dit is een heel mooi dorpstafereel waarbij ook nog heel veel panden, zoals je ze hier ziet, nu nog steeds er zijn. Ja. En dat zie je dus verderop in het pand ook, dat we overal eigenlijk oude dorpsfoto's hebben tegen de muren hebben aangebracht. Om echt een klein beetje dat historische, dat authentieke terug te laten komen. Maar dat zie je dan ook hier in het pand zelf. Hè. Kijk, in een pand uit 1752, daar hoort natuurlijk ook zo'n mooie authentieke opkamer bij, hè. Echt met een trapje. We hebben dat nu uiteindelijk ingericht als een overlegruimte. Maar goed, en onder een opkamer zit dan natuurlijk een kelder. Oh, de kelder. Precies, dus dit is echt een hele oude kelder. Waarbij overigens het verhaal gaat, heb ik al een paar keer verteld, dat hier vroeger woonde hier pastoor Friesje. Hier ligt ook de pastoor Friesjestraat, dat was de eerste bewoner van de kaplanie. Die was niet zo geliefd in het dorp. En het kwam wel eens voor dat hier inwoners van Mijl aan de deur stonden, s'avonds. En dan vluchtte pastoor Friesje via een glijbaan hier de schuilkelder in. En daar werd hij in veiligheid gebracht. En nu nog steeds door ons in gebruik. Prachtig. Ja. Nou, jullie zien ook alle vloeren, dus alle authentieke onderdelen hebben we uiteraard behouden. Dat zie je ook aan de kozijnen, dat is allemaal redelijk laag. We hebben alle deuren hergebruikt, de vloeren zoals je die ziet. Je ziet dat hier in de keuken bijvoorbeeld, we hebben echt zo'n hele authentieke plafond. Hebben we wel aan moeten renoveren, want dat was allemaal gescheurd en dat had wel wat onderhoud nodig. Maar dat is aardig gelukt. Waarbij dan ook echt inderdaad dat authentieke karakter behouden is gebleven. Nee, ja, het is nog wel een woonhuis, alleen wij wonen er niet in. In die zin, we hebben een bedrijf dat hierin woont, zou je kunnen zeggen. Van 9 tot 5 wonen we hierin. Het heeft wel natuurlijk de bestemming woonhuis, maar het wordt gebruikt als ons kantoor. En het is inderdaad, de kaplanie bestaat eigenlijk uit 2 woononderdelen. We zaten nu in huis nummer 1 en we lopen nu langzaam maar zeker naar huis nummer 3. Dus het is Kalastraat 1 en 3. Hier moet je niet te lang zijn, want nee, joh. Dat klopt. Dan zie je ook dat de mensen vroeger blijkbaar een stukje kleiner waren. Ja. Maar wij hebben er bewust voor gekozen wel om al die authentieke elementen te behouden en niet allemaal nieuwe kozijnen erin te gaan zetten. Ja, begrijp ik. Dus soms moeten wij ons inderdaad hier bukken. Hier moeten we ook even opletten voor het afstapje. Okay. Want hier komen we dus letterlijk in de andere deel van het huis. Hier zien jullie trouwens ook de mooie terrazzo-vloeren die er al jaren in liggen. En die wel een extraatje geven aan deze hele sfeer. Ik heb eigenlijk het idee met allemaal die foto's en zo, dat je een beetje een museumachtige sfeer vindt prachtig. Ja, dat wilden wij ook graag hebben. We wilden zoveel mogelijk oude dorpsfoto's hier hangen. Wij krijgen ook veel bezoek en veel mensen uit het dorp die hier te gast zijn. Ja, en die vinden het natuurlijk ook prachtig als ze naar de foto's kunnen kijken. En dat levert altijd een verhaal op, levert altijd een gesprek op. Daar staat open en daar staat open ook. Precies, precies. Ja. En deze foto, die kan natuurlijk ook niet missen. Hè. Precies, dus we zijn natuurlijk in OLS Mijl. Ja. En wij vonden het natuurlijk ook wel mooi om de winnaars uit 1965 hier te vereeuwigen. En wij hopen met z'n allen dat we komend jaar het OLS Mijl eindelijk kunnen gaan houden. Ja. En ik liet jullie net een foto zien van de kathedraal van de Peel. Hè? Ja. Als je hier kijkt, dan zie je natuurlijk de huidige kathedraal van de Peel, de huidige kerk van Mijl met een mooi uitzicht. Ja, en natuurlijk een schitterende tuin. Waar we nog niet zo lang geleden ook samen met Omroep PNM hier een mooie televisie hebben gemaakt. Hè. De Oranje Zomer hebben we hier samen opgenomen in de zomer. Hier vinden ook allerlei activiteiten plaats. We hebben ook al beweegbingo voor de ouderen hier georganiseerd. Dus we gebruiken de tuin ook heel graag als een ontmoetingsplek.